ik weer heel lang als kwastzuster van Sjoerd. Sjoerd wie met mijn zuster Joukje trouwd. Joukje is in 97 overleden. En die had bedacht dat je maar een camping komen moest. Sjoerd Westra, 88 hier. Het bedrijf bestaat uit gedeeltelijk akkerbouw en gedeeltelijk camping. En dat is een boerencamping. Mooi, net heel wie de voorzieningen. Door de 1000 per keer, want er vol jesvet is geen gezicht. Is geen gezicht van de kampeerders. Wij binnen in 2000 trouwd. En ja, sindsdien doe ik het dus maar Sjoerd. Hoe is de klik tussen die hem te jaren dan zo kwam? Nou, Dat had hem om mij hoor. Toen mijn vrouw Joutje bestoor, dan heb ik even nog mijn hinderszoon van Bostel of ziekest eventueel toen oren metgezet. Nou, en dat van beginnen zien dat iedere uiteindelijk kon dat lukken. Die ik alleen nog bij je toe allemaal weer staan. Ik zei van nou, dit weddeboel naar welke gooien. Dan hoef ik net weer naar je familie kind te leren, dat is voor mij onhoffelijk. En dat nog te is wel aardig beteerd. Nou, dit is wel heel praktisch redeneerd, maar dat wie het vanzelfs net al leren, denk ik. En maar dat komt natuurlijk wel een beetje op de helft. ja, hij moest wel aanhoren. Ik moest ontzettend wennen het idee. Je zwager, hij heeft nooit bezongen als een toekomstige echtgenoot natuurlijk. Maar het is ervan komen en het is prima. Ja. En je bent gelukkig te jaren, neem ik om. Jazeker. Oh, maar stel ik nog het zo? Zo is nou verteer ik dat niet. Nee, maar je bent. Als ik dan even reken, dan runnen jou al meer dan 30 jaar de camping. Dat klopt. Hoe is het om een camping te runnen? Nou, dat is wel een leuk tijdsverdrijf eigenlijk. Het hoort je bij de les. Je hebt contact met mensen. Internetgebeuren begint je wat eigen te worden. Dus het voldoet eigenlijk wel best. En daarom vinden wij, tenminste ik zelf, het beetje spietig dat we ermee ophouden. Maar dat zijn tijden en tijden. Dus op een gegeven moment hebben we gezegd van nou, dit maar toch maar laten hier. Maar neem je dan een besluit tegen je gevoel in? Ik heb wel een beetje, ja. Maar we moeten rekenen horen op de leeftijd. Ik is 80 en ik ben 88. Dus als het hier van 12 omvalt, dan is de aardigheid is sowieso hoor. Wie het besluit voor jou makkelijker? Om ermee te stoppen? Ja. Sjoerd heeft dus veel meer bezigheden. En ja, heb ik Ben, Beppensezes. Een dochter die erg ziek geweest is. Die krek Annelien overleden is. En vooral toen wil ik een hand vrij. En dat heb je dan net, dat was moeilijk. En een rouwbrief. Nou, dat speelt het Dus wel. al met al, het weer goed, maar ik stappen. Dus je maakt je er nog een mooie simmer van met de gasten. Zo is dat. Ja, maar wij doen het best. Ja, maar dat viel ik wel een beetje als afscheid nemen van de bezigheden. Bewust er maar bezig van, hé, nou is het nog zo en dat is prima. Maar het is ook goed dat het straks fini is.